Bueno, jo ja he votat fa un rato, però bueno, els primers hores del matí on entra la policia fotent hòsties als d'arreu ha sigut bastant dur i per tant aquí hem guanyat la democràcia i hem donat un cop duríssim i jo crec definitiu al feixisme en aquest país, Espanya, que definitivament crec que volem marxar. De Frieske student journalistiek Siebrand Grasdijk is afzet naar Spanje. Hij had gestudeerd en wilde nu een documentaire maken over de strijd van de jonge Rijn van onafhankelijkheid. We zijn in Juster bij het grootste stemlokaal van heel Catalonië, Escola Industrial. Dat is dus een squalle en dat ben je vooral die squallen die als stembureau fungeren. Dat is alle verkiezingen staan, dat wie dus Juster bij het referendum ik zag. Voordat het waren ingang en de hele dag eigenlijk, ben er met duizenden mensen gaan staan om op die manier te voorkomen dat de Spaanse politie daar ingrijpen kon. De Spaanse politie hier de opdracht om alle stembureaus te ontroemen, om overal de stempapieren en de stembussen bij te hebben, de boxen. Om zo te zorgen dat er zo weinig mogelijk gestemd worden koeien. Grasdijk vindt het net te begrijpen dat de Spaanse politie zo'n soort geweld gebruikt had. Ik snap wel dat die Catalanen stemmen willen. Ze hebben verteld dat ze hun saoors vielen, politiek, cultureel, de eigen taal wordt genoeg beschermen. Wat dat betreft snap ik wel dat ze stemmen willen. En volgens de Spaanse Groenwet is het verbinden. En daarom is Spanje, de Spaanse regering, wil ik alles aan om Catalonië vooral bij Spanje te houden. Want het is economisch een belangrijke regio. Maar de manier waarop Spanje ingreep, met zoveel politiegeweld en zoveel verwoen die er uiteindelijk kwamen, dat snap ik net. En ik ben hier net de enige, want het is een beetje, vooral hier in Catalonië, maar ik kan je de Europese en de wereldpers zeggen dat iedereen had het erover dat eigenlijk excessieve geweld dat de Spaanse politie gebruikt had.